Waarom draait de ene Android-telefoon op Android 10 en blijft de andere op versie 8 steken? En wat heb je eigenlijk aan beveiligingsupdates? In deze video vertel ik je alles over Android-updates. Om te beginnen, er zijn twee soorten Android-updates. Ten eerste heb je de versie-updates, dus bijvoorbeeld wanneer je telefoon van Android 9 naar Android 10 wordt bijgewerkt. Ten tweede heb je ook de beveiligingsupdates. Deze worden maandelijks door Google uitgerold. Laten we beide updates nu behandelen. Android versie-updates draaien om vernieuwing. Ze zorgen ervoor dat het besturingssysteem van je telefoon met de tijd meegaat. Ze passen bijvoorbeeld het design iets aan, voegen wat nieuwe functies toe of maken je telefoon gewoon net wat handiger in gebruik. In Android 10, dat in de zomer van 2019 uitkwam, werd bijvoorbeeld een systeem bij de donkere modus toegevoegd. Deze wijzigt kleuren van wit naar zwart en vice versa. Zo'n modus is fijner wanneer je je telefoon 's avonds gebruikt. Ook voegde Android 10 ondersteuning voor opvouwbare smartphones toe, zoals de Samsung Galaxy Fold. Android 11, dat in de zomer van 2020 uitkomt, heeft dan weer zijn eigen drie pijlers. Ten eerste krijg je meer grip op je privacy. Ten tweede is er een heldere weergave van notificaties, dus dat je meer grip krijgt op je binnenkomende berichtjes. En ten derde worden er chatbubbels toegevoegd. Chatbubbels zijn de icoontjes die op het scherm van je telefoon blijven plakken, zodat je snel een gesprek kunt hervatten. Facebook Messenger heeft ze bijvoorbeeld ook al. Naast versie-updates zijn er dus ook beveiligings-updates. Deze krijgen een stuk minder aandacht dan de versie-updates, maar zijn eigenlijk net zo belangrijk. Ze zorgen er namelijk voor dat je persoonlijke gegevens, zoals WhatsApp-berichten, foto's of bankinformatie, in veilige handen blijven. Jouw handen. Android-beveiliging-updates zorgen er namelijk voor dat de beveiliging van je toestel op orde blijft en dat kwaadwillenden niet zomaar kunnen inbreken. Dat doen de updates door lekken in het systeem, die ook wel open deurtjes worden genoemd, te dichten. Dit zorgt ervoor dat kwaadwillenden moeilijker je telefoon in kunnen komen. Beveiligingsupdates voegen dus geen nieuwe functies toe, in tegenstelling tot versie-updates. Nadat je je telefoon hebt bijgewerkt met zo'n update, zie je aan de oppervlakte dus geen verschil. Het toestel ziet er nog precies hetzelfde uit. Onder de oppervlakte is dat echter wel anders. De figuurlijke APK is namelijk weer uitgevoerd en dat zorgt ervoor dat de beveiliging weer op orde is. Google is verantwoordelijk voor de ontwikkeling van beide soorten Android-updates. De eerste versie, dus de versie-updates, die komt altijd in de zomer uit. Eerst kunnen alleen app-ontwikkelaars mee aan de slag, zodat ze bijvoorbeeld hun programma's kunnen klaarmaken. En daarna komt ook de definitieve versie voor consumenten uit. Google is ook verantwoordelijk voor de beveiligings-updates. Deze rollen niet jaarlijks uit, maar maandelijks. Eerst worden altijd de eigen Google-telefoons bijgewerkt, dat zijn de Pixel-toestellen. En daarna wordt de update doorgestuurd naar andere fabrikanten, zoals Nokia, Huawei en Samsung. Zij kunnen nog wat aanpassingen doen hier en daar en de update helemaal klaarmaken voor hun toestellen en rollen ze daarna ook uit. Het kan hierdoor echter wel wat langer duren voordat jij de update op je toestel binnen hebt, want er zit dus nog een stapje tussen. Heb jij nou geen Google-telefoon? Dan verschilt die uitrolsnelheid van de updates een beetje. We hebben het dan over beide soorten Android-updates. Dit komt omdat de ene fabrikant er simpelweg meer vaart achter zet dan de ander. Fabrikanten als Nokia en Samsung hebben bijvoorbeeld een best wel goede reputatie als het op uitrolsnelheid aankomt. Zij werken hun populairste toestellen in de regel best snel bij en daardoor zit er weinig vertraging tussen het moment waarop Google een update uitbrengt en jij hem kunt installeren op je Nokia of Samsung telefoon. Andere telefoonfabrikanten, zoals bijvoorbeeld Motorola, die kiezen ervoor om die maandelijkse updates te bundelen en die eens per kwartaal uit te brengen. Op die manier krijg je dus vier keer per jaar een pakketje aan updates en wordt je toestel alsnog bijgewerkt. Maar je loopt daardoor wel iets achter, want je krijgt de maandelijkse update van januari bijvoorbeeld pas in april. Daarnaast speelt ook de hoeveelheid werk die in zo'n Android-update gaat zitten een grote rol. Nokia-telefoons, die lijken qua uiterlijk bijvoorbeeld best wel op Google-telefoons. Met andere woorden, er is niet heel veel werk nodig om de Android-updates van Google te laten aansluiten op het systeem van Nokia. Maar pak je er nou bijvoorbeeld een telefoon van Xiaomi bij, dan zie je dat het systeem er gewoon heel anders uitziet. Om die twee aan elkaar te koppelen, dus de Android-updates van Google en het systeem van Xiaomi, ja, daar is simpelweg gewoon werk voor nodig en dat kost tijd. Ga je nou een nieuwe telefoon kopen? Lees je dan vooraf altijd even goed in op het updatebeleid van die fabrikant. Dat verschilt namelijk best wel van fabrikant tot fabrikant. In reviews op Android Planet staan we hier altijd even kort bij stil. Het is namelijk wel belangrijk. Wanneer een telefoon een slecht updatebeleid heeft, mis je namelijk niet alleen leuke nieuwe functies, dus bijvoorbeeld de update naar Android 11, maar ook je persoonlijke gegevens lopen gevaar. Beveiligingsupdates zijn er niet voor niets. Wil je nou meer weten over Android-updates? Check dan de linkjes in de beschrijving. Vergeet deze video ook niet even leuk te vinden en abonneer je ook direct op ons YouTube-kanaal. Daar maak je ons heel erg blij mee.